Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Curaçao heeft een gewelddadig weekend achter de rug. Vrijdagmiddag werd een 31-jarige man doodgeschoten die over de Orinoco wegreed. En in de nacht van vrijdag op zaterdag werd een 27-jarige man voor een nachtclub aan de Cubaweg doodgeschoten. Daarmee is het aantal moorden dit jaar al opgelopen tot 16. Na de moord aan de Cubaweg ging de politie de nachtclub binnen. In de duisternis werden 15 aanwezigen aangetroffen, waaronder 9 meisjes die als trago-meisjes werkten. Zij zijn overgedragen aan de immigratiedienst. George Jamaluddin, oud-minister van Financiën, zit voorlopig langer vast. Dat maakt het Openbaar Ministerie bekend. Zijn detentie is met 8 dagen verlengd. Het Openbaar Ministerie verdenkt Jamaluddin onder meer van verduistering, valsheid in geschriften en het medeplegen of het uitlokken van de moord op Helmin Wiels. Zoals bekend zit Jamaluddin vast op Bonaire en voorlopig komt hij nog niet in vrijheid. Insel Air voert goede gesprekken met Inter-Caribbean Airways. Dat is een luchtvaartmaatschappij die is gevestigd in Turks en Caicos. En die vliegt vooral in het noorden en noordoosten van het Caribisch gebied. Met Insel Air wil men zich ook meer richten op andere delen van het Caribisch gebied. Insel Air zegt dat het goede gesprekken voert met de directie van Inter-Caribbean Airways, maar ook nog open staat voor gesprekken met andere partijen. Een opmerkelijke kunstroof bij Landhuis Bloemhof. In de nacht van 21 op 22 september zijn er werken ontvreemd van kunstenaar Giovanni Abad en Giovanni Zanolino. Beide kunstenaars hebben op dit moment een expositie bij Landhuis Bloemhof. Landhuis Bloemhof laat weten dat ze ten sterkste hopen dat de kunstwerken weer opduiken en dat ze niet beschadigd zijn. Wie deze kunstwerken aangeboden krijgt moet weten dat ze gestolen zijn en dat de kunstenaar zijn ziel en zaligheid in het maken van heeft gestopt zonder daar een cent voor te ontvangen. Simandi Cultura werd gisteren uitgebreid geopend en het gebeurde met veel dans en zang op het Brionplein. Tegelijkertijd werd het Prins Bernhard Cultuurfonds in het zonnetje gezet omdat hij al 65 jaar lang de kunst en cultuur op de eilanden ondersteunt. Op Bonaire is besloten de chauffeur van een kiepwagen, een zogenaamde dumptruck, te vervolgen. 2 weken geleden reed de chauffeur van de dumptruck tegen een personenwagen. Nazira Jacobs raakte daarbij ernstig gewond. Ze werd naar Colombia overgebracht en is uiteindelijk overleden. Volgens justitie op Bonaire is er voldoende reden om de chauffeur te vervolgen. Op Aruba zijn 27 personen aangehouden. Het gaat om buitenlanders, voornamelijk Venezolanen, die geen juiste verblijfspapieren hadden. De personen werden aangehouden tijdens controles in het verkeer, in bars, restaurants en verschillende winkels. Momenteel zitten ze vast in afwachting van hun deportatie. De Curaçaose honkballer Didi Gregorius is afgelopen weekend geblesseerd geraakt aan zijn pols. De speler van de New York Yankees kan daardoor dit seizoen niet meer terugkeren. Het seizoen is over een week afgelopen, maar de Yankees hopen dat Gregorius in de play-off gewoon weer mee kan doen. Tiger Woods, de Amerikaanse golfer, weet weer wat winnen is. Na ruim 5 jaar heeft de inmiddels 42-jarige Amerikaan in Atlanta het Tour Championship op zijn naam geschreven. Woods deed voor het eerst sinds 2013 weer mee aan een Tour Championship. Het was de eerste zege voor Woods na 1876 dagen. De afgelopen jaren werd hij geplaagd door rugproblemen en privéperikelen. Maar de fans die staan nog steeds achter hem. Op deze beelden is te zien dat men hem massaal achtervolgt. Kijkt hoe Woods deze historische overwinning binnenhaalt. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.